Ben je op zoek naar de goedkoopste FIFA 15 Ultimate Team Coins? Check dan fastutcoins.nl in de link in de beschrijving. En gebruik de code LUCKY5 voor nog eens 5% korting op je coins. Yo mensen, een like zou weer helemaal geweldig zijn. We zitten in divisie 6, gaan onze volgende pot in. En treffen daar een ontzettend goed team. Pace voorin, op de flanken en in de spits. Een geweldig middenveld met het wonderkind Gámez, Kroos en Khedira. In de verdediging, Pace op de backs met Azpilicueta en Piszczek. En centraal, ook niet de sloomste. Maar hier is de paas op Douglas Costa. En die rent. En die rent. En die rent. En die rent. En scoort! En zo bestrijden wij Pace met nog meer Pace. Vervolgens weer Douglas Costa met de actie, de langs, het schot en de goal voor de 2-0. Daarna is het Sou die er langs komt, de bal voortrekt en dan is het voor Marlos een koud kunstje. Maar deze snelle 3-0 voorsprong geven hier dan helemaal weg door een 3-1 af te staan. En dit is misschien nog wel erger, speelt de bal zo bij Ramos in de voeten en die maakt er dan zelfs 3-2 van. En wat doe je dan? Ja, natuurlijk ga je met je controle gooien en dan boom boom komt hier van alles. Waar, waar, videoclip opgeslagen, wat is aan de hand, je kunt niet passeren, je hebt geen bal op z'n... Daarna komt hier de bal. Dit lijkt een goede tackle, maar daar is de scheidsrechter het niet mee eens. Hij geeft de penalty en dan duikt de keeper ook nog eens door de bal heen. 2 keer genaaid in 1 minuut. Dan lijken we de wedstrijd helemaal weg te geven. Maar is hier Marlos. En maakt Sou de 4-3. En winnen wij deze wedstrijd. Dames en heren, welkom bij de 12e aflevering van Forever Famous. Doe alvast dat blauwe duimpje omhoog. Ik heb er heel hard aan gewerkt tijdens mijn toetsweek. En ik hoop dat jullie ervan gaan genieten. Ja, ja, ja. Dan gaan we lekker meteen onze tweede wedstrijd in. Ik heb er echt zin in. Ik ben echt blij dat ik eindelijk weer kan uploaden. Want het is gewoon te lang geleden. Wel grappig dat meteen het eerste ding wat ook in deze wedstrijd gebeurd is. Je ziet dat je Ibarbo tegen hebt. Je haalt hem neer en... ja, meteen rood. Met Jorginho. Dat... kut, zou je kunnen zeggen. Maar wat dan nog kutter is, de vrije trap wordt kort genomen. En niemand pakt de bal tot Mertens erin schiet. Je ziet ook serieus, die bal blijft daar zo open liggen. Echt zo van, niemand hoeft hem. En dan ook dit. Wat doet hij? Maar ja, bedankt voor de bal, denk ik. Ja, het was een beetje een random wedstrijd, zou je kunnen zeggen. Maar ondanks dat het gelijk is en we met een man minder staan... komen we zelfs op voorsprong. En we stonden natuurlijk eerst achter met 10 man. Dus is heel knap. Uiteindelijk krijg ik hier wel nog een keer rood. En ja, dan gaan we dus met 9 man verder. Dat is niet heel lekker. Maar het was al de 90ste minuut. Dus ik weet het tot een goed einde te brengen met 9 man. Jawel, jawel. We winnen de wedstrijd en we pakken weer de 3 puntjes in divisie 6. En divisie 5 longt al, want we hebben nog 1 punt nodig. Maar we hebben nog maar 2 wedstrijden daarvoor. Dus ik zou het eigenlijk op prijs stellen wanneer we deze wedstrijd zouden kunnen winnen. Maar... ook deze wedstrijd begint niet zo goed. Want ja, hier sta ik al 1-0 achter. Want ik laat hem gewoon doordribbelen. Als ik dit ook terug zie, denk ik ook echt zo van... wat was ik aan het doen? Vervolgens countert hij mij weer heel snel uit. Dit keer met Lukaku. En ja, dan trap ik hem neer met Grosskreutz. Lijkt het op een halve Schwalbe. En je raadt het al. Het is wederom een boom. Rode kaart. Huppakee. En met 10 man wordt die achterstand alleen nog maar groter. Want hier weet hij op 2-0 te komen. Ja, dan weet je gewoon van... helaas, ik ga deze wedstrijd niet winnen. Ik krijg nog wel een kans. Want die Huntelaar die wordt neergeschoefeld. Krijgt dan een penalty. Kijk dan ook wat die keeper doet. Dat kun je toch niet serieus nemen als spel. Maar ja, ik maak er wel 2-1 van. Uiteindelijk krijg ik nog een keer... je zal het al raden. Voor de 4e keer in 2 wedstrijden... is niet echt heel lekker. Maar ja, daar gaat hij weer. Yo, ik heb weer een rode kaart. En dat is nummer 4 in 2 wedstrijden, zoals ik al zei. We verliezen deze wedstrijd met 2-1. Dat is heel jammer, want nu hebben we nog 1 wedstrijd te gaan. En nog 1 punt nodig. Het klinkt zo ontzettend spannend, maar dat... ja, dat was het eigenlijk ook. Dus ja, het moest dan nu gebeuren. En echt het slechtste wat je kan overkomen. Overkomt je? Jawel, je moet tegen Ibarbo. En het erge is, ik kreeg een corner. Hij kreeg de bal hier gelukkig mee. Dan doet hij dit vervolgens wel goed met Mertens en Ibarbo. En sta ik al 1-0 achter. En ik dacht echt, fuck man. Ik ben tot nu toe elke keer kampioen geworden. Nu sta ik achter. Moet ik strijden om wel te promoveren en niet te behouden. En ik sta ook tegen parkeerde bus aan te voetballen. Gewoon hier fucking 6 verdedigers heb ik tegen parkeerde bus. En what the fuck, ik voel me vanzelf er ook nog doorheen. Hoe kan dit? Hoe kun je als een 6-mans verdediging nog zo simpel een doelpunt weggeven? Niet dat ik het erg vond, maar toch. Vervolgens is hier wel weer ons geweldenaarsje Douglas Costa. En echt, kijk deze beweging. Echt gewoon Chiellini trapt er vol in. Krijgt dan terecht een rode kaart.
En dan komt daar die penalty van Marlos. En je weet het, de bal gaat links in de hoek. En er komt 2-1 voor. En dan ziet het er allemaal helemaal rooskleurig uit om toch te promoveren. Zeker als ik dan weer... Penalty! De scheidsrechter wijst naar de stip. Precies, Evert. Een penalty krijgt. En... Boom! Jawel, hij zit er uiteindelijk toch in via de onderkant van de lat. Kom ik op 3-1 voorsprong. En als je tegen 10 man aan staat te voetballen, 3-1 voorstaat, maakt het niet uit wat er dan ook gebeurt. Je weet dat je gaat winnen. Zeker als hij dit nog doet in de 90ste minuut, maakt Sao 4-1. Ik promoveer naar divisie 5. Nog steeds zonder problemen eigenlijk, al was deze laatste divisie wel even kielen. Op de laatste wedstrijd kwam het nog aan. Maar weer promotie. Ik hoop dat jullie de video leuk vonden. Vergeet hem zeker niet te liken. Dinsdag een nieuwe. Bedankt voor het kijken. Ik hou van jullie allemaal. 12.000 subs. En laat de mensen...